Herkennen jullie het manneke op mijn auto? Oh. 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 Zo weer moet je gaan. Juist. Eens kijken hoe dat gaat met z'n drieën. Oké, ik defend op dit moment. Goed? Wat? Degene die het meest langs achter staat, die blijft in de goal staan. Goed? Dat ben ik, denk ik. Nee, dat ben ik. Oh. Je kunt rondom kijken. En je moet altijd altijd op driehoekjes hebben. Je moet altijd de balcam aan hebben. Met wie zit ik in een game? Oh, we zitten met z'n drieën tegen een... Tegen post. Ik moet even dan blijf ik wel even... Dan moet ik die krijgen. Sorry. Nee, Ja, naar de goal, naar de goal, naar de goal. Weg, weg, weg. Ah! Weg, nee! Ah. Mixon. Maar we spelen tegen mensen online of wat? Oh, dat Ja, zie ik tuurlijk. pas. Ik dacht dat we tegen bot speelden, ik. Oh ja, schiet hem erin. Ik had hem netjes voorgelegd, of hoe zeg je dat? Jong. Goed zo, Chris. Dat is de bal. Ah, scheisse. Ah! Ik mis hem. Mist hem ook alle drie, hè. Shit, nee. Nee, nee. Nee, nee. God, Sorry. Dat ging niet goed. Kijk hoe netjes die hem erin schiet al. Maar ja, maar dat leren we wel. Ik ga boosten. Welkom bij Keyboard Road to Global. Oh. Oh, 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 oh. Goed zo, Ik ben sla hem me weg. weg. Ik ben hem weg. Goed zo, goed zo. Hij is in de goal toen gaan. Ik weet niet Ja, wie ja, dat oh, was. ik ga hem, ik pak hem. Nee. Ja. Komt ik. Hij is in ieder geval weg. Uit de Ja, goal. ik ben hem weg aan het duwen. Ik blijf wel Oh. even achter. Er is geen garantie dat we niet... dat we nu... Mooi, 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 mooi. Goeie ballen. Ah. Komt ie, komt ie, komt ie. Pak hem! Paas hem erin! Paas hem erin! Zo, weg. Hatski, pak hem. Nee, niet deze kant op. Andere kant op. Fuck, mis hem. Goed zo, There ja. we go. Ja, ja. Oh. Ah, nee, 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 kan we niet nee. redden. Shit. Wat spannend. Ja, hè? ik jongens. Ja. Mixon, jongens. Skip die shit. Zo. Er moet gewoon iemand in de goal blijven. Ja, Nee. Nice, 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 nice. Toch. Rijden, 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 rijden. Pak hem. Schiet hem. Mooi. Ik voel me naar een eigen voetballer. Die Mixon die probeert mij kapot te maken, volgens mij. Oh nee! Oeh, die was net mis. Gelukkig. 1 minuut om te gaan. Ja, deze moeten pakken. Ah, shit. ja, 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 ja. Ah, nee. Shit, Nee. nee. Shit, nee. Shit, nee. Nee. Waar is de bal? Oh, daar. Goed zo. Schiet hem weg.
30 seconden. Oh, ik heb hem gered. Nee. Nee, verkeerde kant op, kut. Ah, het is sukkels, ze stoot hem zelf weg. 13 seconden. Dan gaat hij niet winnen. Nee, ik ga ook niet winnen, maar ik heb zijn minst proberen om niet met 4-0 te laten eindigen. Niet met 4-0 te laten eindigen. Hoppa. Klootzakken. Maar dat zijn kindjes van 8. Dat zou kunnen. Maybe. Ready? Yes. X. Wat gaan we doen? Volgende Ja. wedstrijd. Ja. Ze willen meer van ons, hoor je het? Wie wat more, zeggen ze. Twee Oh zijn my er god, verlaten. bijna. Oh, het zijn Nederlanders. Of Belgen. Een van twee. Nee, dat is gewoon, je kunt met... Zeg, het zijn die Ja. standaard... Oh, dat weet ik niet. Ik zie tags, ik zie Nederlandse tags, ik denk het zijn Nederlanders. Er komt de Chief Keys. De Chief Keys. Cave. Chief Cave. Oeh, daar gaan we. Oh, bijna gescoord al. Ja, bijna. Het voordeel wat we nu hebben is dat die 3 gasten wat er nu in zitten, dat die niet met elkaar kunnen kletsen. Shit! Goed zo, Chris. Goed zo, Chris. Fireball. Goeie bal, Ruud. Wat? Kom op, Ruud. Ze hebben mij laten ontploffen, die klootzak. Ik heb hem aangeraakt. Nee. Nee. Ja, Nee. Chief Cave, ja, hij is niet erin, hij is niet erin. Hoppa. Nice, Ruud, nice. Ik vind het zo slecht hebben. Ah! Zie Chris gewoon de handstand doen. Goed zo, Bas, ga maar naar achter mee. Oh, ik heb iemand gesloopt. Maar niet uit, moet je daar niet staan. Shit! Shit. Nee, gaat er niet in, gaat er niet in. Ah, my verraad. Hop, weg is hij. Goed zo. En door. En door. Ja, Ja! Bas. Ja, Bas. Ja. Nee! Oh, ik zit er wel zelf in. Telt dat ook? Oh, die was bijna erin. Nice, nice, nice. Dat is wel nice, hoor. Oh, Oh, hij is hem ook nog. oh, fuck. Nee! Goed zo, die gaat naast, die gaat naast, die gaat naast. Ik heb hem eruit gehaald. Goed zo, goed zo, goed zo. Oh my god, nee. Oh my god, nee. Huh. Nee! Ah, kut. Oké, deze gasten zijn wat slechter dan de vorige, dat scheelt. Ik heb hem tegengesloopt. I'm destroyed too. En ik zie mij erboven vliegen. Whee! Ik blijf in de goal. Oké. Ik pak hem wel. Kut. Nee, motherfucker. Not on my watch. Schelen niet veel. Ruud, je bent hier echt niet slecht in, hoor. Komt ie, voorzet. Ja! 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 Yes! Die zei Gedaan. voorzet, die voorzet. Bam! Kinderen, je cup, bitch. Ik ga full power. Ja, ga jullie maar, ik blijf even hier.
Wat scheef van met hem rol. Ah, miss loser. Oh, Chris. Sorry. Nee! Wat een mij scheef, hè. Kom op, kom op, kom op, kom op, kom op, kom op, kom op! Ja! Ik wist het net echt de eerste keer waardoor die hier zie je zo meteen ik gewoon misgaat. Oké. Let's go, bitch. Oeh. Kom. Iets rechter en hij had hem erin gehad misschien. Shit. Ja, Chris, hou hem tegen. Nee, nee, nee. Goed zo, goed zo. Oh shit. Goed. Hey. Ja, Chris, dit is hem. Ja, daar gaat hij, daar Ja, gaat hij. yes, goed zo. Dan moet ik Jee. even een keertje scoren. Ja, maar... Kijk, van afstand ook, hè. Wat een doelpunt! Volle gas was. Go. Ja. Mis. Kut. Oeh, dit is spannend. Dit wordt spannend. Elke klootzak ramt tegen mij op. Educated kanaal. Fuck you, motherfucker. Oh, pas op, pas op, pas op. Goed zo, Ruud. Oh, Ruud. Ja, erin, bitch. Hey. Kom, go, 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 go. Ah! Voorzet, voorzet, voorzet. Ja, maar ik ben er niet, ben er niet, ben er niet. Ja, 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 ja. Defense, defense! Goed zo, Ruud. En. Kut! Nee, nee, ik kan niet! Ik heb die power-up, ik heb die power-up! Ja! Nee, Nee! niet dubbelspel, of weet dat? Overtime! Verlengd. Wow. Oké. Oh jee, oh jee, oh jee, oh jee. Oh. Waar is de bal, waar is de bal? Onze kant? Hier, bij ons, bij ons. Goed zo, hou hem weg. Goed zo, ze strappen hem zelf terug. Op, Nee! Ja, hoor, hij is al goed, hij is al goed. Kom die. Oh, moet hem die kan opslaan. Ja, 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 ja. Oké, hij is terug, hij gaat terug. Ik mis! Ja, Nee! pak hem door, pak Nee! hem door. Kop die, kop die, kop die. Kut. Ja, pak hem, Bas. Goed zo, Bas. Oh. Mooi, heel mooi. Mooi. Nou. We hebben gewonnen. We hebben gewonnen, kijk eens. Maar blijf staan voor de thumbnail. Oei, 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 oei. Yes. Ik hoop dat ik hem heb. Yes. Awesome. Holy fuck, man. Nog een matchje, kom op. Ja. Nog een Ja. matchje. Groot rematch, groot rematch. Groot rematch. Ja. Rebound. Oh, er is er al eentje uitgegaan. Groot Twee. rematch. Hebben we al. Nee, ik zie het ook niet. Volgende wedstrijd moet je op klikken. Volgende wedstrijd moet je op klikken. Volgende wedstrijd. Oh. Hey, we zijn nu een ander team. En nu oranje. Ik ga dadelijk zelf ons eigen team scoren, let maar op. Je moet blauw, hè. Precies.
Oh. Nee, heb ik niks aan. Ja, dat was een hele mooie geweest als die meteen onderin ging. Defense. Is er niet. Kut. Oké, ik ga volle poelen rechtdoor. Ik sta echt daar mooi voor. Ik ga... Nee! Doe het! Nee, Bas! Ik ben hem weg aan het doen. Ah, mis. Ja, ik wil missen. Oké, ik ga terug naar de goal. Ik heb hem omhoog, uit omhoog. Sta hem terug. Nee. Shit, ik had moeten blijven staan. Nee. Oké, deze gasten zijn iets beter volgens mij. Was de ene nieuwe erbij volgens mij, maar... Robert. Shit. Ja, eentje bleef gewoon ook weer in de goal staan. Dat zijn Klootzak. Oké. Ik blijf wel even achter. Ja. Ik boost. Oké, pas hem voor, Bas. Pas hem voor. Op die. Nee. Hoe kun je nog een keer naar links? Oh shit! Staat niet goed. Nee! Ja. Goed zo, Bas. Hoe kun je nog een keer naar links of rechts? Als je een jump zit, zeg maar. Gewoon naar links en rechts. Ja. Als je sneller terug wilt vliegen, dan moet je een salto naar voren maken. Dan maakt het iets meer sneller, dan heb je geen boost. Oké. Wat een Mongolen! Ik denk, ga niet vol... Ja, iedereen eigenlijk. En ik ga niet vol vooruit, dan wacht ik wel af. Oh nee. Geen boost. Ik ook niet. Dat moeten we meer doen, dat vind ik leuk. Ja, dat is ook... sorry. Oké, die was nice geweest als die andere kant niet iemand was. Waar is de bal? En... Kom. Net niet. Die gaat niet hard genoeg. Waar is de bal? Oh ja, ik moet die balken gaan zetten. Ik ga boost halen. Ik ben bij de goalknop. Ik kom nu... Shift is slippen. Zie ik nu. Pak slip, hij pakt controle. Nee, hebben we niet. Veel makkelijker. Veel makkelijker. Ik ben hem voor... Motherfucker. Hij komt eraan. Oeh, wat. Shit! Kan hem gemist. Niet erin. Nee! Dit wordt een pijnlijke, hoor. Ja. Ik ga hem echt rechtdoor, hè. Oké, ga maar. Nee. Oh. Mooi! Ja, goed zo. Wie had ik hem gehad? Sorry. Niemand volgens mij. Oh nee. Oh, sorry. Kijk. Sorry. Goal. Ik kan hem rechtdoor pakken. Ik pak hem rechtdoor. Kom maar. Woe! Fuck you, Emilia. Domme trut. Oeh, dat was een mooie voorzet. Als ik nu boost had, dan moet ik hem kunnen pakken. Iemand terug. Ja, we al tegenhouden. Oké.
Hij is helemaal goed, Patski. Pak hem, Patski. Pak hem, Pat. Oh, Steve. Oh, dat was een mooie geweest. Nee, waarom ben ik hier zo slecht in? Ah! Shit, shit, jongen. Heel vandaag. Bizar. 1 minuut te gaan. Ik denk niet dat we gaan winnen. Maar dat is voorgevoel, hè. Shit, ik word aan alle kanten geduwd. Oh nee! Fuck! Oké, ik ga terug. Ja, pak hem, Patsie. Pak hem! Pak hem! Yes! Nog eentje binnen 25 seconden, dan hebben we gelijk spel. We willen maar hopen dat we... Ik ga... Gaan, ik blijf. Links, links, ik ga hem. Pak hem! Nee. Ja, je hebt hem wel aangetikt. Ah, een mes! Oh, stomme lul. Dat ik ben. Vecht stomme lul, rijdt gewoon los tegen mij aan. Nee, nee. Ja, wacht, misschien wel. Ja! Sick! Defense! Ja. Kijk. Uit. Wat? Mooi. Oh. Wat een adrenaline. Ja, zo echt dat. Ik blijf ga achter. ervoor. Ik blijf Pak achter. hem. 3, 2, 1. Ja, oké, maar Belangrijk. toch, ik kan nu Oké. boosten. Pak hem rijden door. Ik blijf. Oké. Oh, pak hem, Patski. Goed zo. Oké, mag. Oh shit. Ik heb hem. La. Ah, hij is sneller als mij. Ja, hij is ook goed. Hij blijft hier even staan in de goal. Jongen, motherfucker. Oeh! Komt die terug, Ja. Even wachten. En, ja, schiet hem erin. Kut. Had geen boost. Shit. Die moeten we kunnen hebben, jongens, deze. Ik blijf wel een beetje achter als ik vind, want die bal die... Ga maar uit. Pakken. Komt die. Hij komt terug. Jij moet nu even goed. Ja. Ah. Oh, ik pak hem, stoot hem terug. Oh, ik ben in het plafond. Ik ben nu tegen het plafond. Ik ga even terug op je. Pak hem. Ah, fuck. Bas, sta je nog daar? Nee, sta niet daar. Oké, pak hem. Oh nee. Oh fuck, ik ben gemist. Mama. Ik ben gemist. Hij is terug. Pas op, daar komt die andere groter. Ja, ga jullie mee. Ik kom mee. Ah, hij pakt hem voor mij. Mama. Ik heb de boot mee. Shit. Ah! Goed zo, Patski. Ik heb hem gemist. Ja, wow, deze kunnen we hebben. Kom! Nee! Geweldig dit. Ja, mooi. Ik ga boot halen. Ik ben bijna te goal, hè. Oké. Ja. Oh, wacht. Pak maar. Oh, nee, die gaat niet erin. Ja! Sterk. Heel sterk. Nice. Oh, kut. Een bloeddruk van omhoog gegaan.
GG. Mensen, bedankt voor alles. Luister naar onze podcast op de Klik kanalen. op het kanaal als je meer van ons wil Juist, weten. juist. Beluister onze podcast. En You know cetera, the et drill. cetera. Ja, precies. You know the drill. Corona making me tired. Ja. Mensen, fijn weekend en slaap lekker. En fijne paasdagen en kerstmis. En doei! Tot de volgende keer. Ja. Doei! Oh.